In de tussentijd gaan wij even een praatje maken met onze muzikanten van vanavond. Daarna nog eens luisteren naar hun muziek. We hebben een zangeres en twee begeleiders. En het is eigenlijk niet gebruikelijk dat je praat met begeleiders. Maar omdat wij ze zo goed kennen als vaste muzikanten hier in Theater Zwanla, willen we toch heel graag weten van Clemens. Wat doe je op dit moment zoal in de muziek? Ik heb gewoon, als muzikant is het handig als je een paar verschillende projecten hebt, omdat je anders gewoon niet rondkomt. En zo heb ik ook gewoon een aantal vaste bandjes waar ik vast gitarist bij ben. En dat is allemaal prima te combineren. En dat is allemaal onwijs leuk. Maar ik meen jou ook regelmatig op televisie te zien. Hoe komt dat? Omdat je dan bij bepaalde mensen speelt, zeg maar, die dus op die manier promotie kunnen doen. Dan kan je een paar namen noemen. Bijvoorbeeld Jeroen van der Boom en Nicky, die had Idols gewonnen onlangs, althans de laatste keer. En Jody Keen, dat zijn ook de zangeres, die komt dan ook weer bij de Wereld Draait Door promotie doen. En zo kom je daar dan een beetje af en toe. En dan ben jij dus ook bij de Wereld Draait Door te zien. Ja. Ja, goed. En Sjoerd, ook die kant op aan het gaan? Ja, ik ben wat minder vaak op televisie met mijn hoofd dan Clemens. Maar daarom is het niet minder leuk. Ook veel verschillende projecten met leuke bandjes ertussen. Heel veel verschillende soorten muziek ook eigenlijk. Van soulbandjes tot wat meer de rock kant op. Heel afwisselend vooral. En dat is hartstikke leuk. En Christel, ja, waar ken jij deze jongens eigenlijk van, vraag ik mij dan af. Nou ja, daar hadden we het vanmiddag ook eventjes over. Nou ja, Clemens, ik ben hem ook gewoon een keer ergens tegengekomen. Bij een optreden en... toen zijn we wat vaker gaan spelen en Sjoerd ken ik eigenlijk pas sinds vandaag. Dus. En die kennismaking maar wel bevalt, heel gezellig, neem ik aan. Ja. En ik heb begrepen, Clemens en jij zijn samen bezig met een projectje dat opnames oplevert. Ja, we hebben een tijdje geleden hebben dat wat we vandaag ook gespeeld hebben, hebben we het eerste liedje geschreven en hopelijk worden er dat nog meer. Dus, ja. En hebben we dat liedje al gehoord? Was ja, dat was het eerste liedje, Lieve Kan. En wat gaan jullie nu voor ons spelen? We gaan nu een liedje doen van Iels de Lange. Oké. Silence has fallen between us. Is the loneliest sound that I've heard. How can we find forgiveness if we can't find the words? When we don't talk, when we don't speak, when we don't share all the feelings that are buried so deep. How can we know what's hidden behind these walls? When the door's locked, when we lose touch, when you and I lose sight of us, the honesty's lost, and the tears say it all. We don't talk. When so much goes unspoken, and sorrow is left unsaid, the silence remains unbroken, and our hearts are breaking instead. When we don't talk, when we don't speak, when we don't share all the feelings that are buried so deep, how can we know what's hidden behind these walls? When the door's locked, when we lose touch,
Peter.